Oh. Ken je ietsjes die kant op? Sorry, ja, dat je langs die antenne kijkt, anders heb ik... Ja, leuk zo. Even kijken hoor. Even kijken. Autootje op je schoot. En de arm ervoor. En de arm leun je maar op de auto. Ja, zo. Ja, is goed. Nee, Nee, ik even gewoon kijken, dan ben ik zo klaar. Ja, heel goed. Hoop dat je blij bent. Zo.